Welkom. De begeleidersplanning gebruiken we voor het proces van begeleiders indelen en toekennen aan de voorraaddata van reizen. Via de begeleidersplanning overzichtspagina kun je begeleiders koppelen aan reizen of loskoppelen en kun je zien welke begeleiders al aan een reis zijn gekoppeld. Deze pagina toont alle voorraaddagen op basis van de itemgroepen, welke ingesteld bij begeleiderinstellingen, in combinatie met de selectie die is gemaakt via de filters. Laten we deze pagina verder bekijken. Via het blauwe zoekveld ga ik naar begeleidersplanning. Rechtsboven zie je twee icoontjes. De witte Excel is de standaard export van deze pagina. Het zwarte icoon kan worden gebruikt voor een maatwerk CSV-export. Zoals je ziet staan bovenaan de filters, waarmee je op basis van één of meerdere criteria tot een selectie kunt komen. Ik kan bijvoorbeeld de filter startdata gebruiken, waarmee ik een periode kan kiezen van voorraaddagen. In dit voorbeeld krijg ik nu de voorraaddagen van de reis Hoogtepunten van Colombia die een startdata in de gekozen filterperiode hebben. Element naam en code van deze reis zijn hier zichtbaar, evenals het gekoppelde land. De eigenschapscode is de code van het gekoppelde item aan het element. Dit is in te stellen bij begeleiderinstellingen. Bij het blok itemgroepen. Hier kun je het elementtype en eigenschapstype instellen. Ter illustratie zal ik dit element openen. Ik zoek in grip het element op. Het elementtype is hier ingesteld op groepsrondreis. Zoals eerder te zien bij begeleiderinstellingen staat dit elementtype geconfigureerd. Het eigenschapstype dat hier ook staat ingesteld is groeptel, te zien in het element via items bij itemgroepen. De voorraaddagen worden dus door de itemgroepen teruggegeven. Kort gezegd, als je bij een Colombia-reis een begeleider wilt koppelen, doe je dat op de voorraaddag van het basiselement. Hoe meer itemgroepen, hoe meer resultaat je ook te zien krijgt in het overzicht. Let op, je wilt in verband met de inrichting die vaak gekozen wordt juist zo min mogelijk koppelen. Door op een datum te klikken in de selectie van voorraaddagen, navigeer je naar de configuratie van deze specifieke voorraaddatum. Bij het tapje Begeleiders kun je vervolgens een begeleiderstatus meegeven, zodat je op de overzichtspagina in één oogopslag kan zien welke begeleiders bijvoorbeeld al ingedeeld zijn of ingedeeld moeten worden. De begeleiderstatussen kunnen worden onderhouden bij begeleiderinstellingen. Met het groene plusje kun je er daar één toevoegen. In het overzicht van begeleidersplanningen kun je goed zien welke begeleider is gekoppeld en met welke status. Op 6 juni 2025 is bijvoorbeeld te zien dat er 10 boekingen voor reisbegeleiding bij deze reis zijn. Dit zijn het aantal deelnemers toegedeeld aan het item. Wanneer er op een specifieke voorraaddatum een standaard begeleider is ingesteld, zal dit hier ook te zien zijn. Met het prullenbakje kan de standaard begeleider eventueel ontkoppeld worden. Met de drie puntjes rechts kunnen we eenvoudig begeleiders koppelen of ontkoppelen. Als je op begeleider koppelen klikt, krijg je een selectie van begeleiders met bovenaan weer een aantal filters waarmee je de selectie scherper kunt stellen. Zoals de filter Controleer verhinderdata, dat rekening houdt met niet beschikbare periodes van begeleiders. Op verhinderdata kom ik later terug. Met de waarde ja bij al ingepland krijg je ook de begeleiders te zien die al aan een voorraaddag gekoppeld zijn voor een andere reis met deze datum. Eerder begeleid. Hier is een begeleider al op een voorraaddag in het verleden gekoppeld die aan een reis hangt. Als een reis bijvoorbeeld met hetzelfde element wordt aangeboden in april en oktober en de begeleider heeft deze reis al in april uitgevoerd, dan wordt deze persoon getoond zodra hier ja wordt gekozen.
Met de filter begeleider kun je hard op naam zoeken. Als een begeleider een van de geselecteerde kenmerken heeft gekoppeld, komt deze naar voren. De rest wordt dan uitgefilterd. Helemaal rechts bij een begeleider zijn twee iconen zichtbaar. Koppel standaard begeleider en koppel extra begeleider. Het koppelteken voor de standaard begeleider dient enkel te worden gebruikt als dat met de implementatie contactpersoon is afgestemd. Met het tweede icoon kan een extra begeleider worden gekoppeld. Je krijgt via deze methode vervolgens de mogelijkheid om een start- en einddatum voor deze reis in te stellen. De startdatum is hier altijd de voorraaddatum en de einddatum is de einddatum van de planning van de begeleider. Dit zal bijna altijd de einddatum van de reis zijn. Echter, dit kan wel eens anders zijn indien de begeleider langer blijft of eerder vertrekt. Met de planningstatus kun je weergeven in welk gedeelte van het planningsproces je bent met de begeleider. Op basis van die statussen kunnen we ze eventueel ook in het begeleidersportaal toegang geven tot een detailpagina of op documenten bepaalde namen wel tonen. Dit kan worden onderhouden via begeleiderinstellingen. Met de groene plus kunnen deze worden toegevoegd. Ook kan er eventueel een memo worden toegevoegd. In overleg met Wantis kun je deze begeleider ook meteen als standaard begeleider koppelen. Door op koppelen te klikken bevestig je de keuze en wordt de begeleider aan de reis gekoppeld. In de begeleiderinstellingen kan de default planningstatus worden geselecteerd voor de afgeleide begeleiderdata in de boekingen. Wanneer er op een bepaalde voorraaddatum bijvoorbeeld 2 begeleiders zijn gekoppeld, waarbij één begeleider de status bevestigd heeft en de ander afgewezen, dan zal bij een default planningstatus bevestigd de begeleider met die status in de afgeleide begeleiderdata naar voren komen. Ten behoeve van de begeleidersplanning zijn er op de detailpagina van de begeleider 3 tapjes. Verhinderdata. Hier worden niet beschikbare periodes van een begeleider onderhouden. Voorraaddata. Geeft een overzicht van alle voorraaddagen gekoppeld aan de hoofdbegeleider. Planning. Toont een overzicht van alle voorraaddagen waaraan de begeleider ingepland staat. Laten we een begeleider openen om deze 3 onderdelen te behandelen. Bij een begeleider heb je het tabblad Verhinderdata. Daar kan je aangeven wanneer je niet beschikbaar bent. Zoals eerder te zien was bij het koppelen van een begeleider kun je de filter Controleer verhinderdata kiezen. Bij het selecteren van ja worden alle begeleiders die verhinderd zijn op die datum uitgefilterd en dus niet getoond. Met de knop Nieuwe periode registreren kan een periode worden ingesteld dat deze begeleider niet beschikbaar is. Indien je reisorganisatie de module Begeleidersportaal heeft afgenomen, kan een begeleider de verhinderdata via het eigen portaal zelf opgeven. Bij voorraaddata komen de voorraaddagen terug waarbij deze begeleider als standaard begeleider is gemarkeerd. Bij planning zie je alle reizen waar de begeleider aan gekoppeld is en de statussen. In eerste instantie laten we enkel de reizen zien in de toekomst. Door links op een periode in het verleden te filteren, kan je ook terugkijken in het verleden. En hierbij zijn we aan het einde gekomen van begeleidersplanning. Bedankt voor het kijken.